jaar bij de Kuip over de vloer. We gaan van Zwolle naar Rotterdam los. Zin in een dennenappel voor de dorst. 20 april, we staan op de bank. 300 bussen vol 12e man. Hit the road, back, let's go. Vandaag gaat alles opzij voor die droom. Geen schoolreis, we hebben een goal. Willen die prijs, blijf lekker weg of schuif opzij. Zeg het maar mee. P-E-C-Z-W-O-L-L-E. Wa-da-da-da-dang, wa-da-da-da-day. We doen niet moeilijk, we nemen die cup mee. Wa-da-da-da-dang, wa-da-da-da-day. We nemen die cup mee.